Ruil je oude iPhone in voor een nieuwe en krijg €100 extra op de waarde bij Lab9. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. Na de goede score van Vlaams Belang in juni herlanceert de radicaal-rechtse partij zich ook op lokaal niveau. In bijna 2/3 van de Limburgse gemeenten duikt de partij weer op nadat ze hier een jarenlange dip kende. Zit er straks een lokale doorbraak aan te komen voor Vlaams Belang? Timmy van Diepen, politiek journalist. We mogen Vlaams Belang in oktober dus weer in veel gemeenten op de kieslijst verwachten. Waarom was dat de afgelopen jaren minder het geval? Ja, het lokale succes van Vlaams Belang hangt voor een groot deel samen met hoe de partij nationaal scoort. En we zagen de afgelopen jaren, wanneer het Vlaams Belang het minder deed op nationaal niveau, dat het ook lokaal wat minder actief was. En bijvoorbeeld de laatste keer in 2018, bij de gemeenteraadsverkiezingen, kwam de partij op in 17 gemeenten, dus minder dan de helft van de toen nog 42 Limburgse gemeenten. Dus je zag wel dat dat fluctueerde. En ja, natuurlijk nu is er iets fundamenteel veranderd. In juni heeft de partij goed gescoord natuurlijk in de Vlaamse en federale verkiezingsuitslagen. En je ziet natuurlijk dat er dan ook wat meer tractie komt op die partij en dat er ook lokaal wat meer activiteit begint te komen. Ja, heeft Vlaams Belang in het verleden dan al een groot succes gehad op lokaal niveau in Limburg? Limburg en daarbuiten eigenlijk kunnen we wel zeggen dat Vlaams Belang altijd geworsteld heeft met zijn lokale verankering. Omdat, het is natuurlijk een groot verschil tussen nationaal goed scoren en het goed doen in grote verkiezingen. En het lokaal ook goed doen. Dat zijn eigenlijk twee verschillende werelden. En we zien toch dat partijen zoals het Vlaams Belang, maar bijvoorbeeld ook PvdA, het moeilijk hebben om die machtsbastions vaak nog die er zijn van de traditionele partijen, van CD&V dan vooral, maar ook van Vooruit, Open VLD, ook N-VA nu de afgelopen jaren, is N-VA ook lokaal wel gegroeid. Daar hebben die extremere partijen toch moeilijker mee om echt zelf ook die machtsbastions uit te bouwen. Ja, heeft dat ook te maken met hun standpunten die zij innemen op dat niveau? Ja, ook wel, denk ik, omdat het ook op lokaal niveau natuurlijk moeilijker is om die hele grote standpunten rond migratie, die Vlaams Belang vaak heeft, of identiteit, om dat zomaar te vertalen naar gemeentepolitiek. Dat zijn twee aparte werelden eigenlijk. Het gaat vaak op lokaal niveau over heel kleine dingen. Over het verkeer bijvoorbeeld, of over geluidsoverlast, of over een nieuw cultuurcentrum. Ja, dan is het moeilijker om daar het Vlaams Belang standpunt te vertolken. En dat succes dat ze hebben op nationaal niveau, om dat ook te vertalen lokaal. Ja, hebben zij ook hun standpunten dan al moeten aanpassen voor dat lokale niveau? Ja, aanpassen niet echt, denk ik, maar het zijn gewoon twee andere schaakborden. Ja, andere accenten misschien. Het is gewoon moeilijk, omdat Vlaams Belang een partij is die toch wel een zeer sterke nadruk heeft op identiteit, migratie. De slogan ook weer Vlaanderen opnieuw van ons, die ze gebruikten bij de afgelopen verkiezingen. Dat kan je eigenlijk niet. Ja, je kan het wel vertalen naar, ik heb al slogans gezien, Herentals opnieuw van ons bijvoorbeeld, of andere gemeenten. Maar wat betekent dat dan? Oké, lokaal zijn er ook samenlevingsproblemen. Daar zal de partij ongetwijfeld ook op inzetten. Maar hun grote standpunten vertalen naar het lokale niveau blijft toch een werkpunt. Dus het is op lokaal niveau nog wel moeilijk voor de partij, maar toch is er dan ergens een kantelpunt gekomen. Zowel eigenlijk ook op federaal, Vlaams niveau als lokaal. Wanneer heeft zich dat voorgedaan dan? Ja, we zien eigenlijk nadat de partij heel slecht scoorde in 2014, rond de 6% nog maar, toen iedereen eigenlijk zei van Vlaams Belang is op sterven na dood. Toen vond de partij zich eigenlijk opnieuw uit in 2018 bij de gemeenteraadsverkiezing. Toen zag je al een beetje een knik opnieuw naar boven. En dan helemaal natuurlijk na de val van de regering Michel, de verkiezingen die er toen plaatsvonden, 2019, toen zat Vlaams Belang opnieuw in de lift. En dan zie je eigenlijk in de nasleep van die hele regeringsvorming 2019-2020, de vorming van de Vivaldi-regering, toen het gezegd werd, er is geen Vlaamse meerderheid in die regering. Het hele verzet rond niet mijn regering, dat was toen de hashtag op sociale media. Ja, daar is eigenlijk wel de voedingsbodem gelegd voor een nieuw succes van Vlaams Belang, denk ik. Ook al omdat er daarna die coronacrisis kwam, er was veel onvrede, sociale onvrede, sociale onrust ook. En je ziet dat Vlaams Belang, samen met de migratiecrisis natuurlijk in de jaren daarvoor, dat ze daarop geteerd hebben om de partij een nieuwe schwung te geven.
Ja, Timmy, je zegt dus sinds 2018 is die partij eigenlijk zich mondjesmaat terug beginnen zetten in het politieke landschap. Is er dan in die 6 jaar, sinds 2018 tot nu, op lokaal vlak meer behoefte gekomen, meer vraag naar een partij als het Vlaams Belang? Ja, meer vraag weet ik niet, maar ik denk wel dat de partij, en dat zie je, dat is wat ik in het begin ook zei, als hun nationale uitslagen beter zijn, dat er dan opnieuw meer mensen zich achter die vlag scharen. Dat is een beetje zoals je bij voetbalploegen ook wel eens ziet. Als ze het goed doen, dan zitten er meer supporters in het stadion. Dat geldt, denk ik, voor Vlaams Belang zelfs nog meer dan voor andere partijen. Mm-hmm. Ik denk wel dat er één punt fundamenteel veranderd is. En dat zei Annick Ponthier ook tegen mij toen ik haar interviewde voor het artikel hierover. Zij is Kamerlid voor Vlaams Belang, komt uit Bilze. Mm-hmm. En zij voert in Limburg mee de leiding over de lokale campagne. En ze zei tegen mij, er is iets veranderd in de zin dat meer en meer mensen zich durven uiten als Vlaams Belanger. Mm-hmm. En op de lijst durven te gaan staan. Vroeger was het wel eens anders, dat mensen toch wel een schrik hadden, schroom hadden om zich openlijk als Vlaams Belanger of Vlaams Blokker vroeger nog te uiten. Maar volgens de partij zelf is dat wel aan het keren. En ik denk ook wel dat dat klopt, omdat je ziet dat ook de maatschappelijke schroom om te zeggen dat je voor Vlaams Belang stemt aan het verdwijnen is. Ook bij de jeugd was Vlaams Belang toch wel wat hip voor de vorige verkiezingen. Dus die partij heeft duidelijk de wind in de zeilen en zegt ook wel zelfs dat het gemakkelijker is om kandidaten te vinden om de lijsten te vullen deze keer, makkelijker dan andere keren. Ze hebben nu dan in 23 van de 38 Limburgse gemeenten gaan ze opkomen. Dat is meer dan de vorige keer. Maar volgens Annick Ponthier heeft dat niet noodzakelijk te maken met juni en met de goede uitslag. Zij zegt, het heeft echt wat te maken met 2018, 19, 20. Het is al veel langer bezig. Lokale afdelingen richt je natuurlijk ook niet op enkele maanden tijd op. Daar is meer engagement voor nodig, meer tijd voor nodig. Dus het heeft een langere geschiedenis dan alleen maar de vorige verkiezingen. Ja, het heeft hun wel toch vleugels gegeven, denk ik. Toch een klein beetje wel. Ik kan het moeilijk helemaal naast je neerleggen, denk ik. Ja, de partij, je voelt wel, ze hopen nog altijd dat ze in oktober eigenlijk het succes van juni kunnen herhalen. Het is ook een beetje, hoe moet ik het zeggen, een soort van tweede poging. Omdat in juni, iedereen had natuurlijk voorspeld dat ze de verkiezingen grandioos zouden winnen. Alle peilingen hadden hen op 1 gezet. De N-VA heeft toen met Bart de Wever eigenlijk het Vlaams Belang de loef afgestoken. En dat deed wel pijn, dat voelde je wel. En ze hebben daar eigenlijk ook een historische kans gemist om met N-VA dan een Vlaamse regering te vormen. Er was geen meerderheid, 1 zetel tekort. Dus je voelt wel, die partij zat heel even in de hoek waar de klappen vielen. En ze proberen zich nu opnieuw te zetten. En ze krijgen een tweede kans. Dat idee heb je wel, dat ze hopen in oktober om het dan toch goed te doen en een beetje verder te surfen op die golf. Want we kunnen het draaien of keren, maar Vlaams Belang heeft natuurlijk het heel goed gedaan in juni. Ja. Het is een beetje uitgedraaid op een overwinningsnederlaag, zoals ze dan zeggen. Ze hebben wel gewonnen, maar ze hebben er geen politieke munt uit kunnen slaan. Maar als je ziet dan toch in veel gemeenten in Vlaanderen Vlaams Belang de grootste partij is geworden, dan betekent dat toch wel iets. Ja, ik wil ook nog even terugkomen op Annick Ponthier. Je zei het net al, je had daar een interview mee. Ik las in dat interview ook dat zij zegt van er zijn ook meer zelfstandigen die zich aanmelden om op hun lijsten te staan. Is dat dan een nieuw kiespubliek waar dat zij zich op richten? Ja, misschien wel. Omdat je ook wel, en dat sluit natuurlijk aan bij die schroom. Zeker zelfstandigen zijn natuurlijk een publiek dat een beetje bang is om zich politiek te uiten. Uit angst dat de klanten of het cliënteel gaan wegblijven. Maar bijvoorbeeld een van de mensen die de lijsten gaan trekken in Hechtel-Exel, een gemeente waar heel lang geen Vlaams Belang was, is een mevrouw die een broodjeszaak uitbaat in die gemeente. Dat was vroeger niet evident om dan voor het Vlaams Belang op te komen. Dat gebeurt nu toch. Dus je ziet wel dat daar een zekere maatschappelijke verandering zit en dat de strategie van Tom van Grieken om de partij salonveeg te maken, Vlaams Belang toch als een partij als alle anderen in de markt te zetten, dat werkt in zekere mate ook door, niet alleen bij de kiezers, maar ook bij wie er op de lijsten gaat staan. En dat werkt misschien dan ook door op de gemeente waar dat Vlaams Belang nu gaat opkomen, want je zei net al, 23 van de 38 Limburgse gemeenten, daar zal een Vlaams Belang kieslijst zijn. Waar is dat dan precies, in welke gemeente? Ja, eigenlijk kunnen we samenvatten dat het in heel Limburg is met 2 grote uitzonderingen. Dat zijn de kleinere gemeenten in Noord-Limburg en vooral in Haspengouw in Zuid-Limburg. Maar het zijn vooral echt de kleintjes waar ze niet actief zijn. Met uitzondering van misschien Lommel, wat wel een opvallende zet is dat daar geen Vlaams Belang afdeling is. Maar kleinere gemeenten, Kinrooi, Bocholt, Peer. Vaak ook gemeenten waar CD&V heel sterk staat. Waar er ook weinig oppositie is, tout court. Waar Vlaams Belang het dus ook wat moeilijker heeft. Maar bijvoorbeeld ook Wellen.
Diepenbeek, Alke, dat soort gemeenten, Gengelom, Heers, Voeren, kleinere gemeenten in Zuid-Limburg. Maar als je de rest bekijkt, dan staat Vlaams Belang overal wel op. Hè. En je ziet ook dat het niet alleen Hasselt-Genk is, waar ze toch wel wat figuren hebben, of Bilze. Bijvoorbeeld in Genk zit ondervoorzitter Chris Janssens, die daar de strijd moet aangaan met Zoel de Meer en Wim Dries, wat ook niet evident gaat zijn. Ja. Maar in Bilze bijvoorbeeld, Kamerlid Annick Pontier. In Hasselt hebben ze Kamerlid Frank Troosters. Dus je ziet ook wel dat het succes dat ze hebben nationaal, met meer Kamerleden, meer Vlaams parlementsleden ook, dat natuurlijk ook lokaal wat mogelijkheden geeft. Hè. Je kan die mensen dan natuurlijk ook de lijst laten trekken. Zoals nu bijvoorbeeld ook in de nieuwe fusiegemeente, het is Senderlo-Ham. Daar zal Dieter Keuten, die onlangs in de Kamer verkozen is, Kamer van Volksvertegenwoordigers, die zal daar de lijst trekken. Dus je hebt wel een aantal nieuwe mensen waar ze op kunnen bouwen. Dus ik denk wel dat die lokale verankering, dat er wel nu meer potentieel voor is dan er eigenlijk ooit was voor Vlaams Belang. De meeste lijsttrekkers voor oktober zijn intussen ook al bekend. Je hebt al een aantal namen genoemd van de iets of wat bekendere Vlaams Belangers. Zijn dat de mensen om vooral naar uit te kijken? Of zie je nog ergens een verrassing die kan opduiken? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat we vooral moeten kijken naar hoe dat de parlementsleden het gaan doen. Hè. Want de anderen zijn toch vooral nobele onbekenden. Misschien lokaal wat meer, maar op Limburgs niveau doen ze zeker geen belletje rinkelen. Maar bijvoorbeeld Michiel Auwouters, misschien is nog een naam om te noemen, die in Halen actief is, West-Limburg. Zit ook in het Vlaams parlement nu. Was ook heel lang actief binnen de partij werken. Dus er zijn wel een aantal figuren om in de gaten te houden, maar dan vooral in de hogere regionen van de partij. Maar ik denk dat het altijd moeilijk gaat blijven voor Vlaams Belang om lokaal echt hele goede scores neer te zetten. Het is natuurlijk appelen met peren vergelijken, hè, die federale en Vlaamse verkiezingen met nu de lokale verkiezingen. Maar zegt het succes van juni toch iets over een succes dat eventueel geboekt kan worden in oktober? Ja, ik heb dat ook voorgelegd aan Annick Pontier, Kamerlid uit Bilze. En zij zegt, we hopen natuurlijk dat we dat succes kunnen doortrekken, maar beseffen zelf ook wel dat het twee andere zaken zijn. Hè. Iedereen binnen Vlaams Belang beseft ook wel dat de scores van achteraan de 20 of zelfs begin de 30% in Limburg, in Leopoldsburg, Ham, Mazeik scoorde Vlaams Belang boven de 30% voor het Vlaams parlement. Dat die scores herhalen, dat heel, heel moeilijk gaat zijn op lokaal niveau. Ja, maar het zegt misschien wel iets over waar de kiezer mee bezig is of waar de kiezer voor wil stemmen in die gemeente. Ja, dat zou kunnen, maar ik denk echt dat het heel moeilijk te vergelijken is. Dat zijn misschien inderdaad wel gemeenten waar er meer samenlevingsproblemen zijn dan elders. Maar het zijn echt wel twee andere verkiezingen, denk ik. Hè. In juni ging het over migratie, over identiteit, over koopkracht. Dat zijn natuurlijk thema's die in oktober weinig tot niet van belang zullen zijn. En dan gaat het echt over de gemeentelijke thema's, over zaken waar de mensen lokaal van wakker liggen. En vooral ook, en dat is het probleem van Vlaams Belang, het gaat vooral ook vaak over figuren. En over wie ken ik in mijn gemeente, wie vertrouw ik om te verkiezen, en wie heb ik vertrouwen om de komende 6 jaar mijn gemeente te besturen. En daar zit het probleem bij Vlaams Belang, zoals ik al zei, dat het buiten die parlementsleden vaak redelijk onbekende figuren zijn. Ook in hun eigen gemeente is dat vaak het probleem met Vlaams Belang mandatarissen. Dat zij niet die bekendheid hebben of dat vertrouwen wekken om burgers te overtuigen om voor Vlaams Belang te stemmen. Je noemde net al die 3 gemeenten waar Vlaams Belang bij de Vlaamse verkiezingen meer dan 30% haalde. Dus Leopoldsburg, Ham en Mazeik. Jij denkt natuurlijk dat het niks gaat zeggen over de kansen voor het lokale succes, maar misschien is het ergens wel een indicatie van dat het een opstapje kan zijn naar meer regeren in een lokale meerderheid voor Vlaams Belang? Dat wordt ook denk ik heel moeilijk, omdat ik vermoed dat als Vlaams Belang ergens ooit in een meerderheid wil geraken in Limburg, dat ze de absolute meerderheid gaan moeten halen, dat ze meer dan 50% gaan moeten scoren. Ik zie geen enkele andere lokale partij bereid om een coalitie te vormen op dit moment met Vlaams Belang. En ergens meer dan 50% halen in Limburg, dat zie ik echt niet gebeuren. Er zijn andere voorbeelden in Vlaanderen. Ik denk bijvoorbeeld aan de streek rond Ninove, Denderleeuw, waar de scores wel eens zouden kunnen oplopen tot 40-50%. Maar daar heb je toch een heel andere samenstelling van de bevolking dan in Limburg. Ook heel andere historische achtergrond en zo. Dus ik denk, hoewel Vlaams Belang waarschijnlijk hoopt dat ze kunnen verder surfen op dat succes, denk ik dat ze al heel blij moeten zijn als ze ergens in een gemeente rond de 20% gaan scoren. En dat zal volgens mij ook wel
de bovengrens zijn. Ja. Het is ook de eerste keer dat de opkomstplicht niet meer verplicht is, dus je moet niet meer gaan stemmen. Zal dat in de kaarten spelen van Vlaams Belang of net niet? Ja, ook dat heb ik aan Annick Ponthier voorgelegd, omdat ik wel eens wilde horen van de partij wat ze daar zelf van denkt. De opkomstplicht is afgeschaft, het wordt er nooit zo bij gezegd, maar de traditionele partijen hopen dat de voertstemmers, de proteststemmers, dat die thuis gaan blijven. Daar komt, wat eigenlijk Vlaams Belangstemmers zijn, doorgaans. Nee? Wat een beetje te kort door de bocht is, want het zijn niet allemaal voertstemmers. Maar goed, de traditionele partijen hopen dat die mensen thuis gaan blijven, dat ze natuurlijk op die manier extreem rechts, ook extreem links kunnen kortwieken. Maar ik ben er nog niet zo van overtuigd. We gaan het moeten zien in oktober wat precies het effect gaat zijn van de afschaffing van de opkomstplicht. Omdat, en dat benadrukt Annick Ponthier ook, ze zegt, we hebben wel een heel trouw publiek. De mensen die voor Vlaams Belang stemmen zijn echt overtuigd dat Vlaams Belang hun partij is. En dat ze daar ook echt, ze gaan er ten volle voor. En het is een weloverwogen keuze. Ja. Dus het zou wel eens goed kunnen zijn dat die partij kan mobiliseren richting oktober. En ze gaan er blijkbaar ook alles aan doen. Annick Ponthier zei tegen mij dat ze bewust mensen gaan aanzetten. Er gaan campagnes komen van Vlaams Belang om mensen te overtuigen om te gaan stemmen. Dus de partij is zich bewust van dat gevaar en gaat er alles aan doen om dat tegen te gaan. Dus we gaan het moeten zien. Ik zeg altijd, de partij die de opkomstplicht heeft afgeschaft, namelijk Open VLD met toenmalig minister Bart Somers, die partij zou wel eens het grootste slachtoffer kunnen worden van de eigen beslissing en niet het Vlaams Belang. Ja, en ik denk dat het voor alle partijen ook wel een kwestie zal zijn van het mobiliseren. Misschien is de uiteindelijke winnaar wel degene die gewoon zijn kiespubliek het beste kan mobiliseren. Ja, en dat is natuurlijk ook altijd de overweging geweest. Een van de argumenten achter die afschaffing. Van, je moet de kiezers echt overtuigen om te gaan stemmen. En dat is een positieve keuze in plaats van een negatieve keuze in de zin van ik moet gaan stemmen. Maar goed, daar kan je over blijven discussiëren. Het is nu zo, we gaan moeten zien hoe dat uitdraait. Maar ik denk dat het nog geen uitgemaakte zaak is welke partij gaat profiteren en welke niet. We gaan dat echt moeten zien op 13 oktober. Dan ter afronding, Tim, het is natuurlijk nog lang 13 oktober, maar hoe kijk je ernaar nu, naar die verkiezingen, die gemeenteraadsverkiezingen? Jij denkt nog altijd dat CD&V wel een sterk gemeentelijk bastion kan blijven dan? Het hangt er een beetje vanaf wat er de komende weken en maanden gebeurt op het vlak van de regeringsvorming, denk ik. Maar CD&V, zeker in Limburg, heeft een hele grote achterban nog altijd. Hele grote machtsbastions, vooral in Noord-Limburg. Het is moeilijk te voorspellen. Ik denk dat we ook daar wel wat afkalving gaan zien van de traditionele partijen. Maar hoe groot dat gaat zijn, dat is echt moeilijk te voorspellen. En het probleem is ook dat natuurlijk met al de kartels die gevormd gaan worden, of gevormd zijn, dat het ook nog vaak moeilijk te zeggen is welke partij nu precies de winst heeft opgestreken, want veel partijen zitten met elkaar in een kartel. Bijvoorbeeld in Hasselt, Open VLD zit samen met N-VA in een kartel. Ja, de score die zij halen, hoeveel procent kan je dan toeschrijven aan N-VA, hoeveel procent Open VLD. Het gaat heel moeilijk zijn om dat na de verkiezing ook, denk ik, te analyseren. Omdat het zo'n moeilijk landschap geworden is. Ja, we zijn er zeker nog niet over uitgepraat. Zoveel staat vast. Dankjewel, Timmy. Graag gedaan. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.